Yo, what up gasten, dit is de FIFA Experience en vandaag gaan we het hebben over groep G van het WK. In deze groep bevinden de ploegen Duitsland, Portugal, Ghana en Verenigde Staten. De eerste wedstrijd is Duitsland tegen Portugal, een echte kraker. Die wordt gespeeld op 16 juni om 6 uur. Dat is zeker een wedstrijd die we moeten gaan kijken, want het belooft echt een mooie pot te worden. Duitsland heeft natuurlijk een fenomenale selectie met op doel Neuer, in de verdediging Boateng, Hummels en Lahm. En de linksback is nog een beetje onzeker wie daar gaat spelen. Maar dat zal ook zeker een goede zijn. Op het middenveld heb je natuurlijk allemaal spelers zoals Müller, Schweinsteiger, Götze. Marco Reus is helaas niet mee omdat hij last heeft van een blessure. Podolski is ook mee. Mee zit Özil. Noem ze maar allemaal op. Toni Kroos, ze zijn allemaal goed. Wel opvallend is, ze hebben maar één echte spits mee naar Brazilië. En dat is Miroslav Klose. Dat is natuurlijk een oude veteraan van het team. Opvallend is dat Mario Gomez niet mee is. Ja, dat komt waarschijnlijk omdat hij het hele jaar eigenlijk al een beetje last heeft van blessures. Maar Sami Khedira, die had bijvoorbeeld ook het hele jaar last van blessures, maar die is wel mee. Dus we spelen maar met één spits, en dat is Klose. Je hebt natuurlijk nog wel Lucas Podolski en Müller. Die zouden de rol in de spits ook goed kunnen overnemen. Dus dat is niet echt een heel groot probleem ofzo. En al kijken we naar het andere team, Team Ronaldo, Portugal natuurlijk. Ze hebben nog aardig wat goede spelers. Natuurlijk centraal hebben ze Pepe van Real Madrid en Bruno Alves. Linksback hebben ze Quintrao, ook van Real Madrid. Rechtsback João Pereira van Valencia. Dus dat is een degelijke verdediging. Op het middenveld hebben ze ook gewoon een sterk middenveld met ervaren spelers. Zoals Raul Meireles, Miquel Veloso. Twee wat meer verdedigend ingestelde middenvelders. En waarschijnlijk in de punt naar voren zal dan João Moutinho van AS Monaco spelen. En als we voorin kijken, hebben we natuurlijk de enige echte Cristiano Ronaldo. Maar daarnaast zal waarschijnlijk ook nog Nani meedoen. En je hebt ook nog spelers zoals Hugo Almeida. Een echte breekijzer die heel sterk is en goed kan koppen. Maar we hebben ook nog Varela van FC Porto en Vairinha. Maar hoe die aanval precies gaat uitzien zou ik nog niet helemaal weten. Het is dus zeker een goed team. En ja, ik denk dat Portugal ook zeker een kans kan maken tegen Duitsland. Maar ik denk toch een 2-1 overwinning voor Duitsland. Die dan toch aan het langste eind zullen trekken. Maar dat zullen we dan wel zien. Ik hoop in ieder geval op een hele mooie wedstrijd. Al kijken we naar de andere wedstrijd die wordt gespeeld. Dat is natuurlijk wel een wat mindere wedstrijd in vergelijking met Duitsland en Portugal. Dat is Ghana tegen Verenigde Staten. Die wordt middernacht gespeeld om 12 uur, 16 juni. Ja, Ghana, die weet natuurlijk al een beetje hoe dat eruit ziet, die opstelling, want we hebben een oefenwedstrijd tegen gespeeld. Ze hebben natuurlijk goede spelers, zoals Gebroeders Adjou. Maar ze hebben ook nog Boateng, Muntari en Eschen. En ook nog van Vitesse Atsu. Een goed team met goede spelers. Maar de verdediging valt wel een beetje tegen, daar hebben ze niet echt hele goede spelers in. Dus daarop kunnen ze worden gepakt. Dat zag je ook in de oefenwedstrijden, want Nederland kwam er soms een paar keer wel erg makkelijk doorheen. Zeker Robben. En dan kijken we naar het team van de Verenigde Staten. De verdediging is niet zo heel bijzonder. Het middenveld hebben ze Jones en Bradley. Dat zijn twee degelijke middenvelders. En in de aanval hebben ze natuurlijk van oud AZ-speler Josie Altidor, die nu bij Sunderland speelt. Dat is natuurlijk een hartstikke goede spits. Ook hebben ze Aaron Johansson meegenomen van AZ. Maar of die in de basis gaat starten, dat weten we nog niet. De sterspeler zal waarschijnlijk wel Clint Dempsey zijn. Dat is een hartstikke goede speler. Opvallend is wel dat Landon Donovan, de oude veteraan, die is niet mee. Ja, de coach vond hem blijkbaar niet goed genoeg meer. Dus die heeft hem thuisgelaten in de Verenigde Staten. Wel jammer, want Donovan is altijd een goede speler geweest. Maar ja, misschien is hij dan echt te oud. Ik zou het niet weten. Ik zou hem wel meegenomen, maar dat is de keuze van de bondscoach. Als zou ik de wedstrijd moeten voorspellen, dan zou ik gokken op een 1-1. Dus een gelijkstand. Ghana en Verenigde Staten zijn op zich denk ik best wel aan elkaar gewaagd. Maar dat zullen we dan wel weer zien. Ik hoop in ieder geval op een leuke wedstrijd. Om 12 uur 's nachts is die dus. Voor de echte diehards weer. Maar als zou ik een wedstrijd pakken van groep G, is natuurlijk Duitsland en Portugal. Dat wordt zeker een mooie wedstrijd. Al zou ik gokken wie eerste en tweede worden in de pool, zou ik denken Duitsland nummer 1 en Portugal nummer 2. Veel kijkplezier. Later.